Dit is het raarste Modded Among Us potje dat ik ooit heb meegemaakt. Ik ben vandaag de evil guesser waarmee ik tijdens de meeting iemand eruit kan stemmen door te raden welke rol diegene heeft. Maar er gebeurt iets heel bijzonders. Ik word betrapt en er gebeuren een aantal plot twists die je niet had verwacht. Wat? Ik snap er geen reet meer van. Oh ja, en Rudy en ik hebben heel veel lol met de fans. Oh ja, bedankt trouwens voor de 3000 abonnees. Geniet van de video. Evil guesser. Ik was vorig potje ook imposter. En toen was ik ook evil guesser. Samen met Rudy. Het is letterlijk exact hetzelfde als de vorige keer. Maar dat is een potje die jullie niet hebben gezien. Dus hallo Rudy. Daar zijn we weer. Back at it again. Hallo Rudy die er ook bij loopt als magere hein. Oh. Kom Rudy. Let's go. Laten we samen op avontuur gaan, jongen. Laten we samen op avontuur gaan. Hello Rudy. Laten we samen op avontuur gaan, jongen. Wop. Stil weg! What the fuck? Wegwees hier. We gingen samen door. What the fuck gebeurde hier dan? Ja. Link is dood. Oeh. Link Tiger. Ik dacht dat Link was weggerend. Iemand heeft Ryan geprobeerd te killen. Was niet Tobias? Mij? Ja, jij was toch vorige ronde als eerste dood. Ja. Tobias was ja, dan ben je nu... Nee, jongens, je moet echt heel snel pissen, sorry. Ryan, naast wie heb jij gelopen in de hele game? Ik zou veel mensen? Ja, maar wanneer jij alleen was, zeg maar. Ja, nou, met Link, maar dat kan even, dat kan niet. Ik heb even met Pascal, maar we zagen gewoon zo'n body. Toen ik rende naar Link achteraan. Blijkbaar was hij dood. Ik dacht dat hij iemand had gekild en dat hij uiteindelijk met een vent was gesprongen. Maar uiteindelijk zag ik twee motherfuckers een vent inspringen. En toen kwam ik Ryan in één keer tegen. Waar was dit dan überhaupt? Maar Ryan, vergeet niet, iemand probeerde jou te killen deze game. Oh god, ja, ik voel me niet meer veilig. Kan iemand me adopteren? Help. Ik wil je graag adopteren, Ryan. Oh, jij mag. Dat is gratis, zonder rent te betalen, in mijn huis rondlopen. Ik denk niet dat het Pascal is. Pascal? Ja, maar is Pascal de enige waarmee je bent geweest? Ja, Link zei hij. Ja. Oh, ja. Ik heb er niet echt op gelet eigenlijk. Wait, maar wat we horen. Ryan is met Pascal en Link geweest, zegt hij. Link is nu dood, dus waarschijnlijk probeert dan Pascal misschien Ryan te killen en is het niet gelukt. Dit is puur zeg maar een theorie. Ik wil niet zeggen wat waar is. Zeg echt dat ik schreeuwen en zo. Twee imposter foto's van Pascal. Ik heb een foto op Pascal. Oh, dat is juist een imposter. Twee mensen een fan. Nee. Alright, er gebeurt te veel in deze game. Op dit moment denk ik denk dat Pascal al Jackal is. Maar ik durf nog niet hem eruit te killen. Ik durf dat nog niet. Ik vind dat toch nog te eng om te doen. Maar ik denk dat ik straks wel eventjes misschien ga proberen om Pascal eruit te gooien. Omdat hij waarschijnlijk Jackal is. Waarschijnlijk wel. Oké, als Rudy nou eventjes de camouflage doet. Oké, Joost loopt hier bij Rudy en ik. Alright. Rudy, gaan we weer samen lekker op ventavontuur, jongen. Gaan we lekker samen op ventavontuur. Oh nee, wacht. Joost is hier. Doei. Flonk. Ja, Joost die heeft ons samen gezien. Hij moest weg. Joost moest weg. Alright. We gaan hier gewoon naar boven toe. En dan ineens vinden we de body van Joost hier. Joost. Ik heb Joost gevonden. Joost was al even dood. Oké, jongens, ben we even naar het toilet. Tot zo. Wat is dit, George? Wat is dit voor rare tactiek van jou? Zwakke blaas. Oké, laten we eerst deze ronde doen, dan heel snel de vorige ronde nog even. Ik heb jou eens gevonden, linksbovenin bij camps. Ah, okay. Ik kan een aantal mensen foutje. Ik zag Pascal en Gary Miller. En er was nog iemand in Matt B, rechtsbovenin. Doen we Matt B vandaag? Maar wie was dat? Die ging dus gecamoufleerd naar beneden, naar Specimen. Ik ging naar Spes. Ja, jij samen met Pascal, maar er was iemand die voor jullie ook al daarheen liep. En wie was dat? Ik ben begin van de game heel even in Specimen geweest. Maar toen was er geen camouflage. Nee, oké. Dus iemand vertelt hier niet dat hij daarheen is gegaan. Maar je kan sowieso van alles zeggen, omdat iedereen gecamoufleerd was. Volgens mij ben ik in Specimen geweest. Ja. Sorry, ja, ik ben heel moe. Ik ga het denken. Ja, we gaan even praten. Oké, maar vorige ronde, wou Rudy het nog over hebben? Even snel, Sebas, heeft iemand hem nog gezien deze ronde? Nee. Oh, wacht, Sebas was samen met Joost dood, of? Ja, dat is deze ronde. Goed, niemand dus. Oké, even snel, vorige ronde, Pascal en Ryan waren bij elkaar. Wacht, Pascal zag twee mensen in een vent springen. Iets met Pascal, Ryan en Link of zo. Ja, klopt. Twee man zaten op Pascal, Joost en nog iemand. Alleen Pascal zag dus twee mensen een vent in springen. Dus ik denk niet dat Pascal het was, eerlijk gezegd. Hij kan ook Jackal zijn. Maar Pascal is hoe dan ook zus? Ja, is dat wat we zeggen? Ja, dat is met de Guardian Angel of zo. Dus Ja, Guardian Angel op Ryan. Eén iemand weet blijkbaar niet. Wat heb je daarop te zeggen, Pascal? Ja, uiteindelijk dood.
denk ik. Nee, dat ik denk dat is iets wat een Jackal zou zeggen. Oké, dan gaan we weer. Dan gaan we weer. Hello Rudy, Marudy man. Gaan we weer samen lekker op pad, jongen. Gaan we weer lekker samen op ventavontuur. Nice. Ik ga hier eventjes deze benzineding doen. Blablabla. Ik doe alsof ik het benzineding doe. Ryan is dus nog gemedicd. Dus ik moet er eerst zien achter komen wie de medic is. Want die moet ik zien te killen. Alright, wie is hier allemaal? Hello, it's Rudy. My favorite impostor man. Oké, waarom ben ik hier trouwens aan het faken? Ik ben hier samen met Rudy. Dus op zich. Hello, Rudy. Gaan we lekker samen in een feetje. Joepie de poepie. Gaan we weer. Oké, wacht. Waar is Rudy zelf heen gegaan? Rudy is zelf hierheen gegaan. Flonk. En we gaan hier weg. Hallo, Shorsh. Hallo, Shorsh. Kom eens even hier, jongen. Kom eens even hier. Flonk. Wegwezen jij. Opgerut. Hehehe. Oké, we zijn hier. Oké, waarschijnlijk wordt Shorsh gereport. Oh, niet eens. Dropke. Nou, maar goed ook, want niemand deed de linker reactor. Het duurde best wel lang. Ik dacht, iemand anders doet het wel. Lui, gooi maar uit. Hallo, mag het ook een keer? Shorsh, moet je plassen weer? Oh, hij is dood nu, oké. Oh, nu kan hij plassen. Nu kan hij. Oké, Pascal zegt het eens. Wie van jullie was er allemaal links? Je bedoelt op het einde, of? Nou, gewoon, wie is er links? Politieke mening, of wat hebben we wel over? Alleen Duncan was blijkbaar links. Ja, ik was het. Ik was bij de rechter reactor, echt de laatste 10 seconden of zo. Pinter, waar was jij net? Water. Ik was die watertoevoer aan het maken. Is dat beneden? Links beneden? Dus was wel. Nog even Joost, ik weet niet of je dood bent. Kun ik even met een geest praten? Ja, ik roep bij deze Joost op. Oké. Media met Joost. Ik was op het einde in ieder geval in labs. Ik stond bij de reactor, maar ik heb niemand bij de reactor gezien waar ik dat ding open had. Dus ik weet niet, iemand foutje van mij of zo? Ik heb jou gezien bij de reactor. En ik ben daarna naar links onderweg gegaan. Maar ik vind het kind of sus, zeg maar, dat ik net vroeg wie er links was. En Duncan was de enige die zei die links was. En blijkbaar was Bintje ook links, maar hij zei niks. Hey, ik heb op mezelf gezet. Maar het werkt niet. Ik vind het zo stom. Ik weet nog steeds niks van iemands rol. Ik denk dat Pascal Jackal is, maar ik durf het niet. Ik durf hem er niet uit te gooien. Want op het moment dat ik het fout heb, dan ben ik echt lullig tegenover Rudy. Dan staat Rudy er alleen voor. Hallo, Ryan is nog steeds gemerkt. Oh, hoe ga ik dit doen? Dus ik kan hem niet killen, letterlijk. Dit is echt heel kut. En als Ryan achter me aan blijft lopen, dan is dat al helemaal naar. Oké, mijn kill cooldown zit erop. Ik moet nu iemand eventjes killen. Oké, als Rudy nou eventjes de camouflage doet, dan... Flonk. Kijk eens, hero. Ryan, ik weet niet of Ryan me zag venten of zo. Ik weet niet of hij me zag venten. Want als hij me zag venten, dan moet ik zorgen dat hij niet gaat reporten. Want dan ben ik flink te lul. Oh, het was niet Bintje. Ik heb Duncan gevonden bij de deur naar Light. Wacht, bij de deur bij Light. Wacht, was dat al binnen of buiten? Buiten, voor de gesloten deur, zeg maar. Oh. Maar Ryan, wat wou je daar dan? Neem meer gewoon. Ja. We hebben één iemand gereport in verder. Ja, I don't know. Oké, wie was er gereport? Duncan buiten. Duncan. Okay. Iemand verder gezien? Ik was, Ja, waar was ik eigenlijk? Bij like laboratory-achtig. Rudy, heb jij iemand gezien? Nee, ja, ik heb alleen Gary in het begin gezien, maar dat kan niet zo zijn geweest. Want ik ben, zeg maar, even snel camps, toen ben ik er weer uitgelopen. Toen gingen de lights, toen ben ik teruggelopen en toen lag je er. Oké. De enige die ik gezien heb was Gary, maar dat was te vroeg. Heeft er iemand Vidals gezeten? Nope. Ik neem dat aan als een nee. Pascal, waar ben jij geweest? Ik was in specimen room, net. Echt, volgens mij heeft iemand iemand gezien? Ik heb iemand gezien. Ik weet zelfs wie het is, maar is het in mijn voordeel om dat te vertellen? Oh. Hoe bedoel je, is het in jouw voordeel om te zeggen? Is het in mijn voordeel om dat te vertellen? Ja, ik denk het niet. Nee, het is niet in mijn voordeel om dat te vertellen. Ik ben niet je cliënt verraden. Nee, precies, daarom. Dus nu dan maar op mij. Nu houd je jezelf als... Even nog een keer. In het begin was ik Gary tegengekomen bij Trash Shoot. Toen was die deur bij Electrocook nog open. Toen ben ik richting Labs gelopen. Toen ging Lights aan terug lopen. En toen... Zelf gekild, namelijk bij Laboratory Binten. Wat? Oh nee! Wat? Gast! Fuck! Nee, echt. Oh, Ryan heeft me inderdaad gezien, maar waarschijnlijk ben ik de cliënt van Ryan. En daarom foot Ryan me er niet uit. Dat is echt fucked up eigenlijk. Oh, wacht. Oh, ik kan Ryan eruit stemmen. Dan kan ik Ryan eruit stemmen, want ik weet dat hij liar is. Waarom ben ik zo'n stomme sukkel? Waarom ben ik zo'n stomme sukkel dan? Oh, waarom ben ik zo'n stomme sukkel? Ik ga Ryan toch nog eventjes ondervragen. Ik ga hem eruit gooien als liar. Ik vind het toch een beetje een raar verhaal van Ryan. Ja, hij kan zo evil guest worden, maar dat zou... Nee, wacht, laat maar. Dat zou überhaupt toch gek zijn als die echt lawyer is. Maar hoe weten we überhaupt of dat er nog in zit? Als je lawyer bent, weet jij dat vast wel.
Ja, dat is... dat zit is de Evil Guest er überhaupt nog in? Nee, hoeft niet. Hebben we überhaupt enige verdere info? Ja, yeah. Ik weet niet of je aan het fucken bent of niet. Dat is het ding. Ja, dat klopt inderdaad. Dat is altijd lastig bij dit spel. Maar ik geloof je ergens. Ik weet niet waarom. En niet omdat ik je cliënt ben. omdat het Ryan is. Niet, ik ben niet dat is wel weer een eer. Dit wordt wel gewaardeerd. Rudy, wat ben jij dan? Ja, ik ga het niet zeggen. Ik vind het raar. Ik vind het niet leuk. Ik vind het ook gek. Ja. Wie had dan net gestemd op Ryan? Ik heb gefotoskipt. Nu ook. Ik heb ook geskipt. Nu ook. Ja, oh, Ryan, heb je op jezelf gestemd? Wat? Jester? Ik heb ook gefotoskipt, denk ik. Wat? Ik snap er geen reet meer van. Ik ben... Wat? Verward, wat? Ik ben de grootste sukkel ooit. Natuurlijk kan ik kan hem niet killen omdat hij gemedicd is. Dus ook niet tijdens een meeting kan ik hem killen. Ik moet erachter komen wie zijn medic is. Gary Miller of Pascal. Wie is zijn medic? Wie is de medic van Ryan? Wie is het? Ik heb nog geen flauw idee. Oh mijn god, ik moet erachter komen wie de medic is. Ik vind dit heel verwarrend. Want ik ga Ryan anders niet kunnen killen. Oké. Oké. Wacht. Camouflage. Shit, Ryan zit de hele tijd achter me aan. Fuck. Oh, dat was jullie al. Ah! Dat is echt bullshit, jongens. Oh mijn god, ik had dat nog fout ook. Ik dacht dat Ryan de lawyer was. Dus ik probeerde hem te killen. Ik probeerde hem tijdens de meeting 3 keer te killen als lawyer. Ik zag de hele tijd, mijn beeld ging de hele tijd rood flashen. Ik dacht, pas ja, omdat ik probeerde jij... Oh ja, ik probeerde Ryan de hele tijd te killen.